Het is een nacht die je normaal alleen in films ziet. Het is een nacht die wordt bezongen in het mooiste lied. Het is een nacht waarvan ik dacht dat ik hem nooit beleven zou. Maar vannacht leef ik hem met jou. Oh, oh, oh. Hoeveel En potjes heb vannacht je gespeeld? die je normaal alleen in films ziet. Het is een nacht Kunt je die per wordt dag 3 spelen? bezongen in het mooiste lied. Brok, zeg maar, Het ik is kan een al die nacht films maar in één waarvan dag. ik dacht dat ik hem nooit beleven zou. Hoezo niet? Maar vannacht leef ik hem met Kijk, hier op jou. Twitter staat er... Oh,